Goeiedag. Goeiedag. Wij zeggen een mooi winkeltje daarvoor. Ja. Een self-service. Wat Ja, zelfservice, ja. is die van jou? Ja, Zullen we er even zien? ja, ik heb wel. Ik heb wat dik hier gekroden, maar ja, dat gaat vaak mis. Dat, ja, dan maar het oors. Oh, je gaat gewoon los in de kroren. Ja, En wat kan er mis dan? ja, betelling. Dat ging het altijd goed. Dat, Aha. nou, en dan, ja, dan maar je wel eens wat. En hoe betekent je dit dan? Nou ja, dat ik wel even jongen hier en daar. Want ja, dan. Ik denk, ja, wie moet ophalen of wie moet zelf iets doen. Nou? Want ja, dat is een ergernis als we komen in boels voort en er niks betalen. Als we gaan betalen en dan worden we het weer mooi. Nou ja, daar heb ik niks van. Oh, dan nam ze gewoon het geldkistje. Ja, alles ja, wat... nou, dan is het gewoon mooi wat erin zit. En, Ja, je zei het is hobby. Wat doe je verder dan? nou, ik werk er ook nog verder bij, ja, bij even net, maar Oh, wat dan? nou, had via omleidingen gekregen. Dat. Potverdorie. Ja, dus dan ben ik alweer aan het opbouwen. Dat, om weer wat te beginnen. Maar hoe heet dat dan? Ja, dat krijg je samen, hè. Ja, dat komt samen. Nou, daar kunnen we blok op plan. Die moet er haast ik weer in. Dus die moet hier haast weer in. Nou, het sla straks weer. Nou ja, en dan is weer tomaten. Zie ik hartstikke. Nou ja, dan kan ik maar weer beginnen te groeien. Maar ja, als ik al spinazie erin hoor, maar ja, maar vanwege mijn ziekte dan wordt het bij mij niet. Ja, dan valt het wel eens even op. Maar ja goed, we zijn er nog dat. Ik heel alles wijzen kennen.